after all these. Politieman Ale Alema is dus een haatpersoon in die boeken, heb ik begrepen. Kun je beschrijven, wat is dat eigenlijk voor een man, die Ale Alema? Ale Alema, ja, dat is een man die zijn eigen gang wordt. En dat rent hij ook wat zien aan. Maar in ieder geval, dat hij, als hij kijken wijst, dus hij doet wat hij bedenkt dat nodig is om daar een oplossing te komen. Hij heeft een hekel aan mensen die wat overdreven door. Het is een gewone man eigenlijk. Hij had het ik net zo op de Nijmegen ding. Telefoon is ik altijd kwijt. En, hij gaat zijn gang wat de hele dag. Hij moet eigenlijk net in een vers patroon. Laat hem maar wat gaan. Hij broest wat in zijn oude busje, hoort ik net een auto, dat maakt hem helemaal niks uit. Wat is zijn eigen dingetjes, maar wat heeft zijn eigen muziek op. En zijn aanpakken, daar komt hij wel ergens mee. Hij stroffelt ook wel eens, hij heeft ook oude spullen mee horen. Maar verder is hij wel loyaal aan zijn meewerkers. En die helpt in ieder geval. Dus Ale is een kleurrijk figuur. Aan de andere kant is hij wel wat saai, vind ik. Dus dan heb ik vaak op lijst van het verhaal, dan denk ik van, nou, dat kon wel wat meer uit de baan springen. Maar hij lijkt het toch wel heel proud op mezelf, denk ik. Dus en ik ben niks saai. Hij is wel heel romantisch. Hij is wel romantisch, ja. Kun je daar wat meer over vertellen? Want hij is toch in verschillende boeken slacht hij onder een vrouw, hè? Ja, misschien dat doet hij zijn best net iets voor, denk ik. Dat hoe komt hem. Maar daar stiet hij dan misschien ook wel iets voor. Dat komt bij zijn eigen relatie, is op Klippenbron. Zijn vrouw is extoon in het eerste boek. Dus dat doe ik wat romte daarvoor natuurlijk. Dus dat had hij ook wel nodig, denk ik, om een maatje en iemand die op achtergrond een beetje steunt, wil ik het zeggen. Ik kan het zelf redden. Maar, Dat had hij wel nodig, denk ik, ja. Hoe ben je er eigenlijk daar kom om in het Fries te schreeuwen? Nou, dat komt eigenlijk door toneel. Ik ben graag toneel spelen. Maar ik dacht van die stukjes, dat kan wel aardig. Het is weer altijd hetzelfde. Dat is meestal de koffie drinken in een keer. Maar dan dacht ik, ik kan zelf wel stikken schreeuwen. En de eerste minuut Hollands, en dacht ik, dat praten wij in dat moet eigenlijk in het Fries. En toen je de oud-meester, de oud-spelmeester hier in de werk, die zei, natuurlijk als je over Fries praten, dan moest ik gewoon beginnen. En lijst het woordboek op het school. En dan begin je gewoon, als het flaten is net te slim, dat gaat er wel uit met die. En zo ben ik begonnen te schroeven en dat eerst met toneelsteken en later ben ik een verhaal begonnen. En ik heb eerst dat verhaal gemaakt en toen later ben ik bij halen begonnen. Dus wij praten Fries en wij praten heel mooi Fries, vind ik, hier in deze omgeving. Dus dat is eigenlijk, als er dan een verhaal niet met je kerst is natuurlijk dat geweldig. Het spelletje Rick, hè, in Omkriet, die het verhalen. spelletje in Omkriet. Ja, ik vind het wel mooi, misschien niet voor mezelf, maar ik vind het wel aardig als je zo'n boek leest dat je dat werk kent. Van dat de hek vroeger wennen en dat wie daar, dat maakt het verhaal, denk ik. Hoe komt zo'n informatie, hoe het zo'n politieonderzoek gaat? Dat is gewoon bluff. Oh. Dat is voor 94% bluff. Voor de rest, en dat werkt het wel. Want Dus er was op ons gerust dat ze zeiden, hey, maar dit kan helemaal niet, zoals ze dat beschreven? Nee, eigenlijk niet. Nee. En binnen wel politiemeesters die in werk lezen? Ja, ik dat. Ja. Oh. Ja. En heeft u nog eens een gouden tip gekregen? Nee. En leest zelf, ik mis die het verhalen? Ja, dat wel, maar de tijd heb ik haast net. Maar ik vind het wel mooi om, zoals Henning Mankel, zou die leest ik wel. Is dat ik een voorbeeld of zo voor jou? Ja, voor het begin van Aleboy. Er komt een persoon heel het voor in de boeken, hè? Dat is Wietske, zijn collega Wietske. Kun je sterk nog even wat over vertellen? Ja, Wietske is eigenlijk wel een hele belangrijke persoon in die boeken dan, en voor hem ik. En dat is eigenlijk zo'n je die zou wel de hoofdrol hebben kennen, zeg maar, in die verhaal. Misschien had de Ale er net maar is, dat zij er meer doet. Het is wel een karakter om wat verder te bouwen.
Ja, wat is Wietske dan? Dus een politievrouw, een collega, wat is dat voor persoon? Ja, dat is het. Een collega en een politievrouw, maar het is misschien ook wel zijn dochter. Nou, dat hij daar ook wat meer aandacht voor haar had en haar heeft steunt. Ja, zij had ik altijd wel, zij corrigeert hem ik wel wat, hè? Ja, ja, Ze spreekt hem aan op zijn gedrag. ja. Dus Nee, ze zijn een mooi duo together. Ze hebben een heel mooi duo, ja. Ze kom ik in alle verhalen together voor, hè? Ja, dat moet eigenlijk wel, ja. Zo lezen altijd maar ook hoor. Ja, ja. Wietske betekent er heel oren dingen als hij. Ik dacht, ja, die is misschien nog wel toeker dan Ala. Vies je dat ik mooi, om dat dan te doen? Zo'n vrouw de haat er altijd aan. Ja, dat vind ik eigenlijk ook goed, denk ik. Ja. Miss you. Een vrouw is die toeker is. Sorry, but I do. Dat het aangegeven is. I miss you. I miss you. I miss you. I'm sorry, but it's true. I want to thank you for the good years and apologize for the rough ones. You must be laughing yourself sick up there in Idaho. But I wanted to write you one before I quit. And this one's it.